Om te zorgen dat alle kinderen in Zeeuws-Vlaanderen naar school kunnen, wordt door de organisatie Werkplaats Inclusief eens in de 4 jaar een ondersteuningsplan gepresenteerd. Normaal gesproken wordt de inhoud voornamelijk bedacht door volwassenen, maar dit jaar was het de beurt aan de kinderen zelf. Nou ja, hun ervaren het zelf. Hun zijn natuurlijk degene die het allemaal moeten doormaken. En je merkt dat hun accenten bijvoorbeeld anders leggen die dan wij als volwassenen anders zouden leggen. Dus het is zeker van toegevoegde waarde om juist die accenten te verschuiven naar hetgene wat hun aangeven nodig te hebben. In 3 groepen bespreken de leerlingen met een gespreksleider verschillende thema's. De gesprekken nemen ze op en daaruit worden dan weer de belangrijkste punten meegenomen in het uiteindelijke ondersteuningsplan. Dat plan moet het onderwijs in Zeeuws-Vlaanderen nog inclusiever gaan maken. Sentina legt uit wat dat inclusieve onderwijs precies is. Het woord inclusief roept iets op, maar het is eigenlijk goed onderwijs voor alle kinderen. Waarbij wij natuurlijk dicht bij huis onderwijs ook heel belangrijk vinden. En dat kinderen zich fijn voelen op school, welkom voelen op school. En dat iedereen ook gewoon echt welkom is. En daar zijn de thema's wel op gebaseerd. Vanuit de pijlers ook die we zelf bij inclusief onderwijs hanteren. En ook wel met accenten die voor deze regio nodig is. Het mentaal welzijn is ook gezien in heel Zeeuws-Vlaanderen dat onder jongeren best minder is als in de landen. Dus dat is ook belangrijk om daar in het ondersteuningsplan accent neer te zetten. Daniel en Laura zijn 2 van die leerlingen die mee mogen praten over de verschillende thema's. Ook zelf hebben ze onderwerpen die ze erg belangrijk vinden. Over pest, over dat iedereen zich fijn voelt op school. Over dat je goed bent voorbereid om bijvoorbeeld naar het zwin te gaan of zo. Veel over pesten, mentale gezondheid, eigen ervaringen. Ja, van alles een beetje eigenlijk. Voor Laura zijn de gesprekken extra belangrijk vanwege persoonlijke ervaringen die ze lang heeft gehad. Ze is dan ook blij dat ze deze kan delen in de groep, in de hoop dat dit in de toekomst beter aangepakt kan worden. Heel veel pesten, heel veel ongewenst gedrag teruggekregen, heel veel commentaar. Niet altijd welkom, maar ja, het is nu verminderd, dat wel. Gelukkig stond Laura destijds niet alleen in de strijd tegen het pesten en kreeg ze veel steun. Ze hoopt dan ook dat dat voor andere mensen die dit mee moeten maken ook zo kan zijn. Ja, ik had support van vrienden, van familie eigenlijk. En van heel veel docenten ook, maar het voelt niet altijd zo. Het is wel fijn om te weten dat je hebt iemand, er is iemand voor je. Dus dat wel. Ik vind pesten wel heel belangrijk, want ik heb een paar vrienden die worden gewoon echt gepest. En dat blijft maar gewoon doorgaan. Ik vind het wel gewoon heel belangrijk dat dat ook wel kan stoppen. Maar ja, dat is natuurlijk wel vaak ook wel moeilijk, want het ligt echt aan de pesters. En de juf kan wel, of meester kan wel zijn of haar best doen. Maar ja, als het gewoon niet lukt en die kinderen blijven pesten, ja, dan kan je er niet meer zoveel tegen doen. Binnenkort moet het nieuwe ondersteuningsplan op tafel liggen. Deze zal dan actief zijn tot 2030.